Op de IJzerwaai, de IJzerweg op het Jereveen, is een uitslaande brand in een garagebox. Dat een soort reek bij vrijkomt. De brandwacht waarschuwt het onwenners dan ik om ruten en dwarren dicht te houden. In de box staan mogelijk lege gasflessen. De politie had dieken in de omkrieten oorsletten. Er is extra wettercapaciteit inzet omdat er in de buurt te min wetter wie. Nijwieke begint de werbouw van de panden onder de kelders in Ljouwert. Dat had gevolgen voor het verkeer. Auto's kunnen net langs, voetgangers die te greef doorstekken willen moeten oeren neet brengen. De bouwactiviteiten worden ontejest. In oktober 2013 lei een grote brand de historische panden in de Jiske. Bij de verkiezings van Provinciale Steden had één kandidaat met vakka stemmen en zit veroveren. Jitske IJzema van de PVV. Ze stier op het zonde plak, maar komt nou toch in de steden dankzij 1963 vakka stemmen. Burgemeester Kronen van Ljouwert maakte dat van de man bekend op het haatstembureau van Friesland. Rimke Visser uit Balk en tulpenboer Tom Groot uit Boerzoekvrouw kunnen gewoon in het Iepenbier oorpraten. De tijd van incognito oorspraakjes is voorbij. Juster weer de ontknoping van Boerzoekvrouw. Van een echte relatie tussen de twee is nog geen sprake. Joen en vannacht bewolkt, kans op een bui. De temperatuur gaat naar 2 graden. Morgen niks naar Rijn en dan wordt het maximaal 9 graden.